Wagwan hier Danom, wagwan hier Danom. Blow, blow, blow. Oh, vandaag zijn video gaan over Israël uit de song. Net na 3 keer om zo hard te doen naar het zien, man. Toen besluit die man, nee, wat ik een beetje zo praat te maken, zien, man. Auw, mijn bro, die mensen net befokt geraakt. Auw, UFC. Auw, die is in Lagos, Nigeria. Stel voor jou, mijn bro. Kijk, die bro een mooie pak. Dan had ik 2000 rand zelf ook een millimeter gekoopt aan een ei. Na jou, als iets hier gaan voor mij jelle zo millimeter maak, pap en vlees maak. You know the vibes aan een ei. Zeker voor wat, als alle security rondom Israël hadden zo'n. Als we die bro me niet geheel aan eieren. Alle kijken die man zo'n stuk walking lottery ticket. Auwee. Hoop die bro, er is een steek gehaald die man mee rondloopt. Die man, als die mensen ticket uit poverty uit en ei. Blo! Ze kennen die bro zo oors en die man vat een deep meditation na. Die man zegt nou klaar, ouwe, roven easy. Krijg je fietsen samen de video. Uit als INI, uit Lagos, uit INI. Blo! One time. Salute voor Israël, de Sonja voor returning to the motherland. Blo!